regering van Curaçao heeft gezegd om delen van het Midden-Oosten te vermijden. De regering van Curaçao heeft namelijk een reisadvies afgegeven voor het Midden-Oosten. U heeft het wellicht gevolgd. Afgelopen weekend in het internationale nieuws ging het heel veel over de aanvallen van de Verenigde Staten en Israël op Iran. Iran heeft hierop gereageerd met vergeldingsacties en raketten afgevuurd op onder meer Dubai. Ook zijn er aanvallen in Libanon. Er zijn heel veel militaire activiteiten. Er is natuurlijk heel veel te doen ook over de dood van de president van Iran, Khamenei. Het is kortom geen veilige situatie op dit moment. En daarom heeft de regering van Curaçao als reisadvies voor het Midden-Oosten gezegd dat alle inwoners van Curaçao die zich momenteel in de regio bevinden, om rekening te houden met de veiligheidsrisico's. Specifiek geldt het om de regio van de Verenigde Arabische Emiraten en Dubai. En die vallen onder de oranje code vanwege de aanvallen voor de eilanden Abu Musa en Toom geldt een rode code. Onder geen enkele omstandigheid wordt reizen naar deze regio's aangeraden. Verder zegt de regering dat de mensen rekening moeten houden met de actuele situatie en de website van het Koninkrijk moeten blijven bekijken. Dat heet nederlandwereldwijd.nl.